We gaan direct zo laten zien hoe je een hond niet moet benaderen en hoe een hond wel benaderd moet worden. Dat gaat dan buiten. En dat geldt al voor volwassenen en voor kinderen. Een hond wil graag gekriebeld worden, maar dan door een bekende. En een vreemde ziet hij vaak als indringer. Wees rustig bij een hond. Ga niet springen, ga niet gillen. Een hond ziet dit vaak als bedreigend en gaat dan of opspringen of happen naar de handen. Hou je handen laag en wees rustig. Kijk de hond niet recht aan, dit ziet hij vaak als bedreiging. Loop één stap naar de hond toe en laat zelf de hond daarna naar je toe komen. Kriebel hem langs zijn oor, vanaf zijn neus. Ga niet meteen bovenop zijn hoofd aaien, want dit vindt de hond vaak ook eng en ziet het als bedreiging. Als de hond het gezellig vindt, komt hij vaak naast je zitten of komt dichter bij je. Daarna bijvoorbeeld kan je een rustig commando zeggen, ga maar zitten. En je bent een brave hond. Hou je stem wat hoger en ga niet heel fors tegen de hond praten, want dit ziet hij dan weer vaak als bestraffing. Vindt de hond het niet leuk, loopt hij achteruit, negeer de hond verder gewoon, dan heeft hij hier geen zin in. Het maakt helemaal niet uit wat voor hond het is. Grote, type, ras, alle honden hebben hetzelfde. De een wil wel geaaid worden en de ander niet. Als de hond naar jou toe komt, blijf rustig staan, hou je handen laag. Dan niet meteen aaien, vraag het dan eerst aan de eigenaar, van is hij vriendelijk? Kan ik hem aaien? Kinderen is eigenlijk precies hetzelfde. Laat de kinderen niet schreeuwen. Sommige kinderen vinden de hond eng, willen dan wegrennen. Leer je kind aan dat hij rustig gewoon blijft staan. Handjes laag houden. Laat hem zijn papa of zijn mama roepen. Of degene, volwassene, die erbij is. Laat de volwassene dan het kind ophalen. Een kind blijft altijd een kind. Kan katten kwaad uithalen. Kan de hond aan zijn staart trekken of aan zijn oor. Want dat flappert zo leuk. De hond kan dit pijnlijk ervaren. Het enige wat een hond kan doen is grommen en daarna bijten. En soms grommen ze niet eens, zeggen ze meteen hap. En om dit te voorkomen, hou je gewoon rustig.